We zijn zeer verheugd met het nieuws en ook het feit dat Orco voor nog eens 3 jaar een commitment heeft uitgestuurd. Niet alleen richting ons, maar ook richting het feit dat zij volledig staan achter onze doelen, onze doelstelling, de doelstelling van Stichting Prinses Wilhelmina Fonds om kanker te bestrijden op Bonaire. Ja, kijk, we zijn in 2016 gestart in januari en inmiddels is het de 4e keer dat wij de Ride for the Roses activiteiten organiseren. En ik moet eerlijk zeggen, het is tot nu toe een groot succes geweest. We hebben in het eerste jaar een fondsen van ruim $40.000 kunnen uitgeven aan Prinses Wilhelmina Fonds. In het tweede jaar is het ook zo geweest, hebben we het nogmaals herhaald. In het derde jaar is ook dat bereikt, hetzelfde doel. En we hopen ook in de komende jaren, en niet alleen 40, maar nog meer fondsen te verzamelen voor Prinses Wilhelmina Fonds, voor die stichting, waarbij eigenlijk alle fondsen lokaal worden besteed. En lokaal, zoals je hier kunt zien, hebben zij dit centrum gerenoveerd met onder andere die fondsen. Het jaar daarvoor is er een bus aangekocht, een bus waarmee er voor patiënten eigenlijk voedingsspullen, pakketten en ook reisjes kunnen worden georganiseerd. Dus dat is echt een hele goede manier om dat te besteden. We gaan eigenlijk voor en samen met Prinses Wilhelmina Fonds om in de komende jaren meer preventieve programma's. En dat is dit centrum ook een groot onderdeel van worden, waarbij er regelmatig lezingen en programma's zullen plaatsvinden. We hebben op 14 april, dat is op een zondag, in dit jaar weer de 4e editie. We starten eigenlijk met een walk en een ride. Dat zijn fietsen en loopactiviteiten. Er zijn 2 routes, een korte route. En voor de mensen die wat langer actief willen zijn, hebben wij een langere route voor rond de 9 kilometer. En aan het einde van de route van de walk en de ride, als je terugkomt, dan wordt je een roos aangeboden. De roos is een symbool van deelnemerschap, ook een symbool van dankbaarheid. Dat wij als organisatie, iedereen die meedoet, dit aan hun willen geven. Nadat er gelopen is en gefietst is, kan je meedoen ook aan de swim. Daarvoor moet je wel een combinatiekaart aanschaffen. Daarmee kan je ook straks bij Casa Regatta ook aan de swim meedoen. De swim start bij Casa Regatta, zoals ik net aangaf, en eindigt bij Eden Beach. Daarna zullen er ook activiteiten zijn op het strand, zoals yoga en ook spelletjes voor kinderen. En daarna ook muziek tot zeg maar rond 2 uur, dan sluiten we het programma af. Nou, de kaartjes zijn overal verkrijgbaar en in de laatste 6 weken voor het evenement gaan wij ook kaarten verkopen bij supermarkten. Diverse, zoals bijvoorbeeld bij Van der Tuyl. Overigens is Van der Tuyl een van onze belangrijke sponsors en daar zullen we met name ook vaker staan om daar kaarten voor het evenement te verkopen. Eigenlijk als je online registreert, dan hoef je niet meer in de rij te staan. Op het moment dat je dus, want dat kan heel druk worden, en dan hoef je niet meer in de rij te staan om je t-shirt op te halen. Want we verkopen de kaarten vooraf en op het eind gaan wij de kaarten uitdelen. En die kaarten delen we uit bij Orco Bank gedurende 2 dagen. 2 middagen achter elkaar. En dan kun je dus met je geregistreerde formulier en je kaart kan je je t-shirt komen ophalen. En meestal hoort er ook bij een tasje met diverse leuke spullen waarmee je als eigenlijk ook gaan gebruiken tijdens de swim, walk of the ride. Wij zijn altijd op zoek naar vrijwilligers en we doen nu ook een beroep aan iedereen die aan mee wil doen. Kijk op onze Facebook page, kijk op onze website en daar kun je je aanmelden als vrijwilliger. We rekenen onder vrijwilligers inderdaad Rode Kruis. We hebben daarnaast ook de Coast Guard, want als je zeg maar in een zwemactiviteit bevindt, dan zit je in de zee en daarbij wordt wij ondersteund door Coast Guard en door Stinapa. Als je kunt zien, bij de vorige evenement waren zij ook onderdeel van het team van vrijwilligers. We zijn zeer dankbaar aan hun. En op het moment dat wij eigenlijk de activiteiten starten, zoals nu, en de komende dagen zullen we contact met hun opnemen, zodat zij van activiteiten weten en daaraan mee kunnen doen.